knikkende knietjes, een bijzonder ritueel of gewoon 1 keer diep ademhalen en dan het podium op? Hier zie je de verhalen achter de Limburgse muziekscene. Dit is Backstage. De laatste minuut voordat ik het podium op ga, heb ik stress. Heb ik nog heel veel stress. Omdat backstage is het gewoon altijd nog even snel de laatste dingen goed regelen en in eerzin doen en dan op het podium. Dus dan heb ik stress. Maar het moment dat ik dan op het podium sta en ik pak de microfoon en ik kan eindelijk een melodie gaan zingen, dan zakt het. Dit is Janet Liv uit Venlo en ze maakt electropop. Engelstalig. Dus een beetje invloeden van drum and bass, UK garage en dance. Er zijn mensen die echt een moment voor zichzelf nemen om even zen te worden. Maar ik ben nog heel erg bezig met ook de bandleden en of iedereen op tijd is en of het allemaal goed staat en zo. Dus ik zou wel graag even een momentje voor mezelf willen nemen voordat ik het podium opga. Janet Liv begon al heel jong met muziek maken. Toen ik denk ik 15 was, want toen begon ik echt met een site te werken dat ik loopjes onder elkaar ging zetten en mijn zang ging opnemen en echt muziek ging maken en schrijven. Maar ik was wel, denk ik, 6 jaar toen ik al geluid ging maken, als in echt melodieën en zo. Toen nog met iets wat andere invloeden. Met 6 jaar was het nog misschien meer K3, toch wel. Maar toen ik wat ouder werd en ik zag die videoclips van Lady Gaga met Pokerface, dacht ik wel echt van zo. Als ik daar ooit zeg maar het budget voor heb om zoiets in elkaar te kunnen zetten, dan zou ik dat wel heel vet vinden, ja. Echt, het is gewoon meisjespop, het is gewoon vrouwelijk. Het is ook wel stoer, daar niet van. Want ik ben aan de ene kant wel vrouwelijk, maar aan de andere kant ben ik ook niet zeg maar tuttig of zo. Als in, ik hou wel van een beetje stoer. En ik heb ook het gevoel bij girly pop dat gewoon ja, vrouwelijke artiesten zijn die gewoon lekker doen wat ze willen. Lekker op het podium staan en losgaan, pakje aan hebben, dansen. En ik vind dat gewoon vet. Een van de laatste nummers die ze heeft uitgebracht is Now I Got You. Ja, het gaat over een relatie die heel lang mysterieus is geweest. En uiteindelijk is die openbaar geworden. En heb je eindelijk diegene in het openbaar dus, zeg maar, ja. Autobiografisch? Ja, soort van. Maar het is altijd autobiografisch met een sprankeltje fictie. Omdat ik maak het veel dramatisch in mijn hoofd. Ik ga er helemaal in zitten en het wordt allemaal spannend en mysterieus. Maar het is ook wel autobiografisch, ja. Mijn grote droom is toch wel kunnen leven van muziek. Want ik denk dat dat wel een groot ding is in de industrie. Van gewoon het kunnen maken van muziek en kunnen optreden en een fijn team om me heen hebben. En gewoon ook een beetje een fanbase opbouwen. Onlangs won Janet Liv nog de belofte bij de Limburgse popprijzen. En dat betekent dat ze volgend jaar Pinkpop mag openen. Janet Liv. Kun je je dat al voorstellen? Ja. Nou, eerst was ik helemaal shocked. Maar nu zit ik de hele tijd na te denken van oké, dat ga ik aandoen. Visuals, wat ga ik doen? Hoe ga ik het geluid doen? Hoe ga ik mijn band nog uitbreiden? Ik ben nu ook aan het kijken voor live synthesizers. In plaats van alleen maar dat op de backing track. Dus ik zie het wel helemaal voor me, ja. Ik wil daar wel helemaal naartoe werken. Wat hoop je dat mensen meenemen na dat optreden van Pinkpop? Je bent net klaar, applaus, woe, je loopt het podium af en dan? Nou, ik hoop dat ze dan denken van die wil ik nog een keer live zien. Ja, dat lijkt me wel vet.